Jasjes aan de kapstok, de klaslokaal leeg. We horen ze wel, maar we zien ze niet. De kinderen van basisschool Sint Lidwina in Kelpe-Oler. Waar zijn ze en wat is er zo grappig? Papa, probeer het eens. Misschien kun je wel vliegen, papa. Jacques Vriends is in de house. Ademloos zitten ze te luisteren. Deze meneer weet de aandacht vast te houden. Wat wil je? Hij heeft al meer dan 80 boeken geschreven. Kinderboeken, daar hebben we het over. Jacques Vriends. Heb je wel eens wat van hem gelezen? Zo vaak. Mijn vrouw zegt wel eens van, eigenlijk ben je nog zelf een groot kind. En hier zit Dionne ten Haaf. Zou ze al iets in de gaten hebben? Het gaat een beetje om haar vandaag. En dat weet haar papa ook. Die komt ongemerkt de school binnensluipen. Net op tijd voor het grote moment. Jongens, een applaus voor Dionne. En daarom is de schrijver Jacques Vriends hier. Dionne is gekozen om Limburg te vertegenwoordigen in de Kindersenaat. En dat kwam Jacques Vriends even vertellen. In de Senaat zitten 12 kinderen. Uit iedere provincie 1. En de Senaat speelt een belangrijke rol in het kiezen van het beste kinderboek dit jaar. Drukke tijden dus voor senator Dionne. Naar Amsterdam. Vergaderen. En het beste boek kiezen. En ik moet zeggen, die commentaren zijn over het algemeen heel positief. Maar ze durven ook wel kritiek te geven op bepaalde boeken. En dat vind ik ook heel goed. Lezen, lezen en nog eens lezen. Het zou mooi zijn als iedereen dat zou doen. Dionne duikt in ieder geval met de neus vol in de boeken. Cool. In juni kiest de Kindersenaat het leukste boek. Werk aan de winkel dus. De Kinderboekenweek begint in oktober.